Bom, me enviamos junto con nosotros en Tres Orgullinas, bo podcast preferido, plataforma digital die extra. We nos ting junto con el señor Nizar Makdumbax, zeg ik dat goed? Ja, ja. Makdumbax. E também papi junto con nos tocante di die stichting Erestel nazaten, slaafgemaakten, kunanta ting si mampasa. Je webs e prome, laten we zeggen, jaarlijkse herdenking. Kunanga organiza aqui na Corsau, pero nós também papi quando me explica que cultura essa aqui tá, tem a ver com descendente não de escravo não derá na Santana na Culebra Verde lá investigação riba esse aí e naturalmente é tópico que tu vai atual aqui na Corsau também de Reino e nós também papi quando maneira mais bisa para explicar-nos mais que outro é papi holandês nós também assim sessão aqui em holandês, pero me quer informação interessante para editor. Meneer Makdumbax, ja. Welkom. Goedemorgen, ja. Stichting RSL Nazaten, slaafgemaakten. Ja. Er was een herdenking vorige week. U heeft een lezing gegeven. Maar voordat we daarover beginnen, wie is Nizar Makdumbax? Ja, ik ben van Surinaamse afkomst en woon sinds 1968 in Nederland. Okay. En daar heb ik gestudeerd met een MILO-diploma, daar naartoe gegaan. Medische analist gedaan, daarna geneeskunde, huisarts. En in de laatste jaren van mijn huisartsperiode, want ik ben een paar jaar eerder met pensioen gegaan, omdat ik meer in de onderzoeksrichting wilde gaan. Dus geschiedenis van het kolonialisme en slavernijverleden van Nederland. Dus heb ik een paar boeken gepubliceerd na goed onderzoek gedaan te hebben. En rond Curaçao heb ik ook het een en ander onderzocht, maar vooral over de nazaten van slaafgemaakten die op Culebra Verde begraven liggen. Maar u heeft ook onderzoek gedaan bijvoorbeeld in Nederlands-Indië, voormalig Nederlands-Indië? Ja. Kan ik me voorstellen, Suriname natuurlijk ook? Ja, ja. Hoeveel boeken heeft u erover allemaal geschreven? Ik denk meer dan 24 van het koloniaal verleden en zo. Aha. Maar daarnaast nog een paar andere, dat is meer medisch. Okay. Over de medische situatie in de Bijlmermeer, Amsterdam. Want toen ik daar als huisarts begon in 1984, zag ik dat er een tweedeling was tussen het behandelen van witte mensen, Hollanders, en donkere mensen zoals ik. Ja? En dus ik heb ervoor gestreden dat die gelijkheid kwam. En die kwam er ook, maar ik werd wel steeds gestraft door het tuchtcollege, want die andere witte mensen, ik noemde ze racisten, hebben ze me aangeklaagd en ik een keer ook 3 maanden geschorst. Een keer heb ik ambulancedienst beschuldigd dat die een illegale Surinamer niet eens te laat is komen ophalen, omdat hij niet verzekerd was. Ja. En die man is mogelijk ten gevolge van die late ophalen doodgegaan. Ja. Dus persbericht gemaakt en ook daarvoor gestraft. En nog een ander van euthanasie kwestie. Dus 3 keer tuchtcollege gestraft, maar ik ging voor de mensen. Ja. Want ik heb ook in mijn eentje het een en ander kunnen bereiken. Ook samen, want we waren in een kleine groep met een paar andere Surinamers, Surinaamse huisartsen. Die hebben me gesteund. Dat er daar, want mensen werden beroofd overdag. Hè? Want de Nederlandse staat verwaarloosde de Bijlmermeer met bijna 90.000 bewoners. Terwijl als het in Amsterdam-Zuid was, wij waren Zuidoost van Amsterdam-Zuid, en er gebeurt iets crimineels, gelijk aanpakken, beveiliging, meer controle. Terwijl in de Bijlmer, men liet die mensen elkaar beroven. De postbode kwam niet meer, bestellingen kwamen niet meer. Men liet die mensen als dieren verkroppen. En dus daartegen heb ik geprotesteerd samen met een paar collega's van we worden lager dan tweederangse burgers behandeld. En toen kwamen de veranderingen, want er werd 1 miljoen gestopt in een vervoersdienst. Dus als we
na 5 uur 's avonds of zo visite wilden doen in 10 hoog flat. Zo, soms werkte die liften niet. Juist. Dat we een bewaker meekregen, want je werd in de gang beroofd door jongens die geen werk hebben en zo. En die wat geld nodig hebben. En kwam er dus kwalitatief beter gezondheidszorg voor de donkere bevolking. Want ze hoefden niet meer bang te zijn van als 's avonds gebeld wordt dat er niemand komt. Dus en nog een paar andere kwesties. Terwijl Nederland de voorloper is internationaal op mensenrechtengebieden. Oh ja, maar zo zie je dat het toch anders is. Ja. Terug naar Curaçao. Uw lezing vorige week, dat was de eerste jaarlijkse herdenking voor de nazaten van slaafgemaakten die op Culebra Verde zijn begraven. Ja. Neem ons een beetje mee naar de geschiedenisonderzoek dat u heeft gedaan. Wat kunt u ons allemaal vertellen en hoe ging het met de herdenking de eerste keer? Die locatie, Culebra Verde, het heette in 1758, het was een plantage, het heette Gerustigheid. En na een aantal jaren, zeg maar in 1907, werd het plantage Gerustheid. En tussen 1907 en 1929 werd het Cas Chiquito, die locatie. Ja. En de overheid had een openbare begraafplaats nodig, want Brievengat was al vol. Je had nog een andere locatie daar, het heette Mondi, heb ik begrepen, van een Curaçaoenaar. Maar de overheid kon mensen die met overheidssteun begraven moesten worden, nergens plaatsen. Toen hebben ze daar tot begraafplaats gemaakt. Dus wat nu Culebra Verde heet. En het heette dus in die jaren, dus 1907, 1929, Cas Chiquito. En het ging ook een aantal jaren door als Cas Chiquito. Maar op een gegeven moment noemde men het Culebra Verde. Ik weet niet of het komt doordat er daar een cafeetje was. En die heette Culebra Verde. Dus de naam Culebra Verde was eerst voor het café. Ja. Dus ik denk niet dat ze alleen koffie verkochten, maar ook alcohol en zo. Want één persoon die daar overleden is, ook begraven daar. Want die is dan doodgestoken in het café, waar ze ook alcohol verkochten. En die ligt ook in Culebra Verde begraven. En dus in 2003, want het was een groot bos, helemaal verwaarloosd. Je kan het zien op de website aprilmode.nl. Zijn er een paar foto's van toen ik het begon schoon te maken in 2003. Want er waren daar bomen zo dik. En overal van die bomen, je zag soms die palen. Overal plastic flessen, plastic tassen, helemaal bevuild. En omdat daar Chinese arbeiders op een wrede manier in Sufisant vermoord werden, 20 april 1942, en daar gedumpt. En zonder meer aan hen te denken. Een soort massagraf. Ja. En officieel staat beschreven dat het 15 doden waren. Maar ik heb archiefonderzoek gedaan en heb ik obductierapport van 18 doden die daar begraven liggen. Dus voor mij zijn het 18 slachtoffers. De Chinese arbeiders brachten aardolie van Venezuela naar Curaçao en Aruba om geraffineerd te worden voor de oorlog van de geallieerden in Europa. En, dus er kwam in opstand? Ja, die kleine schepen werden slecht beveiligd. Die werden getorpedeerd door die Duitsers, Duitse duikboten. Dus die Chinese arbeiders vroegen om betere beveiliging. En er was ook een bonus verstrekt aan die witte officieren van die schepen. Maar zij kregen geen oorlogsbonus. Dus ook daartegen protesteerden ze. En ze werden opgesloten op Sufisant, 425 van ze. En ze bleven maar onderhandelen en staken. Er kwamen consuls van Cuba, Trinidad, maar niets hielp. En kwam de overheid een keer, vrijdag 17 april 42, met een paar bewakers van Shell met wapens. Ze waren met hun 3 of 4.
en een paar overheidsambtenaren. Maar die stakenden, die hielden want een groep van 80 zo, die wilden wel gaan varen, want die hadden geld nodig. Ja. En de stakers hadden geen bondsgelden, dus ze kregen geen geld. Maar ze werden tegengehouden, kwamen ze maandag 20 april terug, maar met veel meer gewapende mensen, met mitrailleur en zo. En op de poort, en toen met geweld wilden ze scheiden. Tussen de 80 werkwilligen en de rest. En toen liep het uit de hand, ze werden neergeschoten. Heel veel van de abductierapporten kan je zien dat ze in de rug geschoten waren. Dus, ze waren aan het wegrennen. Ze waren aan het wegrennen voor die schoten en zo. En 1 of 2 alleen aan de borststreek en ook gesabeld. Hè? Dus ja, met sabels en zo. En de politie schreef een officieel rapport dat ze werden aangevallen. Hè? Gouverneur Wouters zei, je werden aangevallen en zo. Maar 6 gewonden, maar allemaal lichtgewonden. 1 had met een ijzermetaal, dus de mensen verdedigden zich, geslagen of zo, of een wond. Maar verder allemaal lichte verwondingen door die paniek hè, en zo. Ja. Maar niet dat ze in de aanval waren, anders waren meer doden aan de witte kant. Dus zo zie je dat het rapport gewoon vals was. En hebben de Amerikanen dat ook beschreven, maar heel anders. En een Chinese getuige heeft ook een rapport geschreven, heel anders. Ja. Dat ze echt aangevallen werden, koele bloeden neergeschoten. Dus herdacht ik, dus 2003 heb ik het schoongemaakt. En vanaf toen herdenken, want er zijn ook nog andere investeringen geweest. Want de jaren daarna bleef het gras groeien. Op den duur heb ik steentjes gelegd overal. Dat hielp niet, het gras bleef groeien. Dus na een paar jaar heb ik beton, bewapend beton. Hè. Dus met overal die wapens, metalen wapen en door betonbedrijf daar heel mooi laten. Dus daarom groeit het gras minder hard. En is het veel mooier en wordt het elk jaar schoongehouden. Zodat 20 april, maar ook na 20 april komen mensen, bezoekers, soms toeristen, onderzoekers, maken foto's en die beschrijven de situatie. Ja. En maar gedurende... heeft de Curaçaose regering een soort excuses aangeboden of erkend dat... Ja, die hebben erkend in 2012 dat daar een misdrijf gepleegd is tegen de arbeiders. En dat het niet op die manier mocht plaatsvinden. Is er ooit eerherstel gekomen of wordt er nog over gesproken? Nederland heeft geweigerd excuses aan te bieden, want via een advocaat in Nederland heb ik jaren dat proberen te doen. Minister Plasterk weigerde, andere minister Ollongren als laatste, die heeft niet erkend, maar een goed gebaar willen maken. En die heeft €500.000, denk ik, aangeboden om het Chinese gebouw, wat vroeger een ambassade was of zo. En die gaan ze restaureren met dat geld. Ja, op Schalo. Ja, maar volgens mij dat is inmiddels ook van de baan. Oké. Weet ik niet zeker hoor. Ja, ja. En ik denk de Nederlandse vertegenwoordiger hier, die heeft dat geld onder beheer. Juist, die heeft dat een keer aangekondigd een aantal jaren geleden. Ja. Want de Nederlandse vertegenwoordiging, die was op Schalo, naast het gebouw van de, ze noemden het Chinese Club. Oké, ja, klopt. Ja. En, maar inmiddels is de vertegenwoordiging ook verhuisd. Oh. En volgens mij, ik weet niet of het aan de, laten we zeggen, want het is een soort vereniging of stichting-achtig iets. Ja. En misschien dat er daar ook nooit goede afspraken mee gedaan konden worden om het gebouw op te knappen. Oké. Volgens mij is het project nooit meer doorgegaan. Nee, zo zie je het. Ja. Nee, u kent de details en ik niet. Maar omdat... excuses hebben ze niet aangeboden, maar spijt wel betuigd. En dat geld. En basta, toen was het klaar. De overheid bemoeit zich niet meer. U bent daar ook nog steeds mee betrokken, want er is nu elk jaar een herdenking van. Ja. De Chinezen.
Dus ik heb het nu ruimer gehouden. Dus ik herdenk behalve de Chinese slachtoffers... Nu ook de... slaafgemaakte, de nazaten van slaafgemaakte. Ja. Vertel ons over die slaven. Wat voor slaven liggen daar? Wat voor nazaten? Ja, vroeger die slaven die stierven op de plantages. Volgens mij ze werden al daar begraven, denk ik. De nazaten. Maar waarom daar? Waarom niet in een... hier in Otterbanden waren er begraafplaatsen. De katholieke begraafplaats, protestantse begraafplaats. Als je geen lid van een christelijke vereniging was, katholieke, protestant of zo, dan mocht je niet op een katholieke begraafplaats. Okay. Ik denk dat de katholieke begraafplaats een hoek had, hè, chique of zo. En, maar de hele Colebrabere was een chique voor de overheid hier, de koloniale overheid. Want mensen die door een misdrijf omgekomen waren, die mochten niet op een andere plek, die moesten daar. Of als ze je lijk ergens vonden en niemand maakte aanspraak op, dus iemand zonder huis of zo, die mensen noemen ze soms zwervers, maar het zijn gewoon mensen die geen woning hebben en een lijk, nou werd je ook daar begraven. En ook als je geen geld had om ergens begraven te worden, dan werd je daar door de overheid begraven. Okay. En door de jaren heen heb ik tijdens de aprilmoordenherdenking gemerkt, nee, het verhaal is veel groter. En slavernij heeft grotere, ernstige sporen hier achtergelaten. Want die doorwerking werkt nog steeds door. Waarom zijn de meeste mensen met een slechte toekomst zijn vaak Afro's? En hoe komt dat? En als je de geschiedenis gaat analyseren, dan zie je de oorzaak. Ja. Die mensen hebben nooit na de afschaffing in 1863 die extra begeleiding gehad, die extra investering, een stukje grond, zaaizaad of nee, ze zijn aan hun lot overgelaten. En je bent vrij, ga maar bekijken. Ja. En die eigenaren hebben hier 200 gulden, in Suriname was het 300 gulden en basta. Ja, en daarom blijven die Afro's in een moeilijke sociaal-economische positie. Ja. Want je ziet dat als de posten vrijkomen, alleen zij die grotere, sterkere schouders hebben om te duwen of onder de tafel iets kunnen steken, die krijgen die posities. En contracten gaan naar de gevestigde orde. En vaak zie je dat die mensen een kleur hebben. Ik wil je niet beledigen, want u bent geen Afro, denk ik, hè? Wie, ik? Ja? Mijn achternaam is Bernardina, wat denk je? Oké, Bernardina. Nee, kijk naar uw haar. Hè. Ja. Nee, maar u moet zich niet beledigd voelen. Nee, zeker maar, niet. Nee. En ik hoop u niet te beledigen, daarom vraag ik. Maar het zijn feiten. Ja. Ik praat over feiten, het zijn documenten en dat is het. Ja. Hoeveel nazaten van slaafgemaakten zijn daar begraven? Kijk, officieel aan die palen te tellen en zo kom je op ongeveer 400. Zo, maar het is eigenlijk het dubbele. Ja? Want vaak was het vol en dan gingen die mensen boven elkaar die graven maken. En soms en dan zonder naam de nee, je krijgt een nummer. Een nummer? Ja. En wat kan je net zien? Als de Joden in en waar staan die nummers geregistreerd van? Dus in Kransi was er een archief eigenlijk. Okay. Van het nummer, het getal correspondeerde met een naam. Okay. Maar dat kon ik niet meer vinden. Oh. Ja, ik probeerde erachter te komen, maar dat document kon ik niet vinden. Oké, historisch archief heeft ook niks... Nee. Ik heb wel van een paar mensen, die staan in het boek. Maar het zijn weinig. Maar een paar tientallen namen. Ja. Oké, er is dit jaar voor het eerst ook dus een herdenking voor de nazaten. Dat gaat dus jaarlijks terugkerend iets worden. Ja. Dus ik hou die begraafplaats wel schoon. Dus 2-3 keer per jaar hou ik hem schoon. Zodat niet alleen op 1 juli iedereen herdacht zal worden, maar dat 20 april ook andere mensen, de Chinese slachtoffers. Maar wordt de herdenking samen met die van de Chinezen gedaan? Of op nee. Aparte, want dat was... Dus anderen zullen 20 april doen, juist. Maar ik niet meer. U niet meer? Nee. Maar u begint dus wel in juli dus
voor de nazaten Ja, van de speciaal slaven. elk jaar een herdenking. Ja. Dat was dit jaar met een lezing. Ja, Hoe ging het met de lezing? en een boekpresentatie. En een boekpresentatie. Ja. Hoe ging het ermee? Goed, want Ja? het exemplaar heb ik op 1 april op Brionplein Mhm. bij de Dag van de Vlag en van het Volkslied aangeboden aan minister bedoelt Citré 2 van juli? Heijdoor. Ik bedoel 2 juli. Nee, op 1 juli 1 was juli. ik, 1 1 juli was ik op 1 juli. Brionplein. Ja. De dag ervoor. Ja, oké. Ja, heb ik het, Uh-huh. dag ervoor. Heb ik het aan minister van Onderwijs, Wetenschaps, Mhm. Cultuur en Sport, Mhm. Citré van Heijdoorn, Mhm. een eerste exemplaar aangeboden. Oké. En volgend jaar wordt het hetzelfde? Weer Hetzelfde, lezen? ja, 1 juli weer. Mhm. En in het groot. En anderen zullen 20 april een krans leggen Mhm. voor de Chinese slachtoffers. Dus de herdenking was niet hetzelfde als de lezing dat u vorige week hield? Hoe bedoelt u? U had toch een lezing op het PwC? Ja, klopt. Dat was op 8 juli, 7 juli, 8 juli? 9 9. juli. 9 Ja. juli. Dat was niet de herdenking, dat was weer iets apart. In wezen was het de echte herdenking. Echt herdenking, Ja. oké. En dat En- gaat dus nu elk jaar op 8 juli gebeuren? Nee, 9 we juli? proberen rond 1 juli. Rond 1 juli te doen, Ja. elk jaar nu. En al is het 1 of 2 dagen daarna, Oké. maar rond die datum, Rond die datum. omdat de slavernij op 1 Ja, juli dat is de dag dat het 1863. werd, Ja, afgeschaft. ja in ze binnen zeggen 200 1863, maar in wezen 10 jaar later. 10 jaar later, ja. En wat u zei, alleen de slavenhouders kregen betaald. Ja. De slaven, die moesten eigenlijk doorwerken voor dezelfde Ja. mensen. Daarom is hun positie slecht gebleven. Ja. Wat wilt u bereiken met de herdenking elk jaar? Moet er voor hun ook een soort erkenning komen, een soort excuses? Ja, dus dat het uitgelegd wordt, Mhm. dus die doorwerking van die slavernij, Mhm. hoe het is om in zo'n situatie grootgebracht te worden. Hè? Ja. De situatie tijdens slavernij en daarna. Want je ziet, tijdens slavernij was het erbarmelijk. Ja. Je werd het voor het minste geringste mishandeld en je handen afgekapt. Als je wegliep, men pakte je, dan werd je Achillespees doorgesneden. Ja. En als het wat ernstiger was, je had de eigenaar misschien neergestoken of geslagen, dan werd je gevierendeeld. Hè? Ja. Armen en benen werden losgetrokken van je lichaam. Mhm. Dus de Hollanders waren echte beesten, hè? Dus die eigenaren. Ja, dat is een verhaal dat dat terugkeert, hè? Op alle landen, eilanden hier in de regio waar er slavernij was. Ja. Hoor je ongeveer dezelfde verhalen. Als je, kijk, als je onderzoek doet en je leest de details en zo, dan krijg je echt kippenvel. Ja. Je wordt echt boos en zo, maar boosheid helpt niet. Nee, Je moet het beschrijven, bespreken, het verhaal naar buiten brengen. juist. En dat doe ik. Dat moet voor meer. Dat moet zorgen dat de mensen zich meer bewust zijn van het verleden. Ja. Helpt dat ook voor het verwerken van de. Ja, het helpt begrijpen waarom de politiek nu zo is. Hè? Vooral buitenlandse politiek van Nederland, politiek van Nederland met Curaçao. Want dan zie je, het kolonialisme is verdwenen na de afschaffing, eigenlijk 1873. Maar het neocolonialisme heeft het overgenomen. Ja. En dan heb je zogenaamd vrij en zo. Ja. Maar in wezen blijven die slechte maatschappelijke positie. Er is niet volledige gelijkheid. We zitten in dat neocoloniale periode. Want je ziet het met huizenbouw, woningbouw hier. Als hier een Curaçaoenaar voor een woning iets wil bouwen, een zachte lening wil krijgen, maar die krijgt geen 2% rente of zo. Krijg hoger, je kan je woning niet bouwen en zo. Ja. Je kan je huur niet betalen, dus je blijft in die moeilijke positie. Dus, Is die doorwerking ook terug te vinden in de manier waarop we ons tegenwoordig gedragen, voelen, karakter die we hebben?
Werkt dat nog steeds door, denk je? Kijk, van generatie op generatie, want kijk, die slaafgemaakten die vanaf 1873 vrij mochten zijn, hè, om te doen wat ze hebben wilden. Oké, als je timmerman was of je kon schilderen, dan kon je wat geld verdienen en iets doen. Maar de meesten hadden niets, dus die bleven arm, af en toe hier en daar wat verdienen, maar dat was weinig om een menswaardig leven te leiden. En zo, dus die bleven in die moeilijke positie. Hun kinderen, die bleven ook in die positie. Ja. En die kindskinderen, ook, dus zo zie je generatie op generatie. Maar de laatste generatie, die begrijpen niet waarom ze in die positie verkeren. Ja. En ze leren van de bazen dat het zo is. Ja. En daarom zeggen ze, hey, je bent lui man, kom voor een dubbeltje werken. Terwijl de loon eigenlijk 20 cent is. Maar nee, ze willen je een dubbeltje geven. Ja. Gaat u nog verder onderzoek doen? Ja, zolang er nog materiaal te vinden is, blijf ik het verwerken. En als ik merk, het is een verhaal dat verteld moet worden, dan komt er een nieuw boek. Okay. Maar nu weet ik het niet. Ja, maar wat voor vragen zit u zo nog mee dat u zegt, hé, daar zou ik als ik kijk naar de positie van vrouwen, hè, dus die zitten in een heel moeilijke maatschappelijke positie en zo. Maar dan zie je, al vanaf dus de Shell hier kwam, dan haalde men vrouwen hier naartoe, hè, Dominicaanse Republiek, Colombia en zo, voor die arbeiders hadden geen vrouwen. Die vrouwen werden misbruikt en zo. Ze kregen een dubbeltje om ziek te worden eigenlijk. Maar als je die boeken leest daarover, dan worden die vrouwen uitgescholden eigenlijk. Van het zijn, om het woord te mogen gebruiken. Ik weet niet of ik het in de uitzending mag gebruiken. Die werden gewoon hoeren genoemd, hè, want dat is heel negatief. Terwijl ze gewoon, die kerels maakten kinderen met ze en die liepen weg. En die vrouwen moesten die kinderen verzorgen. Hoe moet je dat doen? Dan ga je risico nemen, je lichaam verkopen en dan werd je ziek van die mensen. Want die matrozen, die schepelingen die hier aan land kwamen, die brachten ook ziekte mee, want in alle landen gingen die matrozen naar vrouwen. Dus iedereen zegt, nou, het zijn die vrouwen die ziekte brengen. Nee, het zijn die mannen die ziekte verspreid hadden. Want toen die slaafgemaakten uit Afrika hier kwamen, waren ze schoon. Sinds de Nederlandse regering in 2022 volgens mij excuses heeft aangeboden voor het slavernijverleden. Daarna, volgens mij een jaar later, heeft de koning zelfs om vergiffenis gevraagd. Was toen tijdens de jaarlijkse herdenking in Nederland, Kitty. Is heel veel te doen in het koninkrijk toch over die slavernijverleden. Er zijn initiatieven gekomen, er zijn comité's opgericht. Hoe gaan we daar verder mee om? De jaarlijkse herdenkingen, wat kunnen allemaal gedaan worden? Er zijn projecten gekomen of er is geld beschikbaar gesteld voor projecten. Mensen die zich dus via die projecten misschien toch een beter maatschappelijk uitgangspunt kunnen bieden. Dat ze wat meer op eigen benen kunnen staan, een volwaardig bestaan kunnen leiden. Wordt er ook daarin, is er aandacht voor, want er wordt ook gekeken naar de nawerking. Dus er zijn verschillende takken. Er wordt ook gekeken naar de nawerking, naar het verleden wordt gekeken, onderzoek wordt gedaan. Staat in dat geheel de situatie met Culebra Verde, dit specifiek gedeelte van onze geschiedenis, heeft dat ook aandacht binnen die totaliteit of bent u alleen maar daarmee bezig? Nee, dat van Culebra Verde is vanaf dit jaar willen we dat verhaal naar buiten brengen en bekendmaken. Dus dat was nog niet bekend. Maar je ziet dat rond 1 juli, ook in Suriname en hier eigenlijk ook, over de afschaffing van de slavernij weinig aandacht is en zo. En bijna helemaal niet. Het leeft volgens mij in Nederland meer dan op de. Precies, dat wou ik zeggen. Daar is het in alle steden,
Alle steden heb je, grote steden, monumenten, men komt bij elkaar, men biedt excuses aan, er komen kleine projecten. Premier Rutte had toen 200 miljoen gereserveerd. Ja. Zei nee, het is geen punt, maar een komma achter. Ja. Er is 66,6 miljoen voor Curaçao en de eilanden gereserveerd. Ja, dat bedoel ik, maar dus Colibri heeft daar nog geen plek in binnen. Dus hier moeten de bewoners nu projecten gaan aanbieden. Ja. Wij willen zoiets of zoiets en zo, want ik zal het niet doen. Nee. De Curaçaoenaar moet nu, want het is bedoeld voor kennisverspreiding en de know-how op scholen. Maar ik denk die katholieke scholen en christelijke scholen gaan hun mond houden. Dus de echte AVRO's moeten opstaan. De AVRO-leerkrachten, jammer dat Max Elstag niet meer op die scholen zit. Hij heeft wel een particuliere school, maar zulke leerkrachten hebben we nodig. Zouden ze nog geïnteresseerd zijn? Ik gebruik een voorbeeld uit Suriname. Heeft niet met slavernij te maken, maar heeft wel toen met de onafhankelijkheid te maken. En daarna in 1980. Toen kwamen de decembermoorden. Toen kwam die coup, decembermoorden. Daarna zag je, 20 jaar later, heeft diezelfde coupleider toen een politieke partij opgericht. Populair geworden, ze hebben zelfs de verkiezingen gewonnen. Ja. En toen zeiden de eerdere generatie in Suriname, die klaagden van hoe kunnen de mensen op zo'n partij stemmen. Als je ziet wat er in het verleden is gebeurd. En de jongeren die zeggen, ja maar ik ben daarna geboren, ik heb dat niet meegemaakt. Het interesseert me eigenlijk niet zo, ik kijk wat ze nu aan het doen zijn. Ja. Is die interesse er nog ook hier, aangezien het 150, 250 jaar geleden allemaal gebeurd is, dat de mensen dat nu echt nog fanatiek gaan oppakken? Ja, oké. Nog niet. Maar we kunnen nog niet zo ver in de toekomst kijken. Ja. Want als de Afro-Curaçaoenaar betere posities hier gaat bekleden, in onderwijs, wetenschap, noem maar, en iets minder met hulp van Nederland, maar bijvoorbeeld Engels sprekende naties rond Curaçao heen, die hebben ook universiteiten, maar je kan ook gaan samenwerken met ze. Dus wat onafhankelijker worden van wetenschap, et cetera. Dat kan het. Want kijk, dat van de decembermoorden en de militaire coup in Suriname 1980, dat hoefde niet plaats te vinden. Hè? Want die militairen die coup in 1980 gepleegd hebben, zijn allemaal militairen die in Nederland getraind zijn en geoefend. Dus ze waren van buiten wel Surinamers, maar van binnen waren ze helemaal wit, helemaal Hollander. Ze dachten Hollands. Dus toen ze een conflict hadden met de Surinaamse regering, met premier Aron, of president, nee, premier Aron. Het was over een vakbondstrijd en hadden ze 2 mensen opgesloten. De militairen wilden ze vrij hebben, ze wilden die rechtszaak afwachten. Maar zover is het niet gekomen. Maar zo zie je hoe iets kan mislopen. Hè? Ja. Als je mensen met een geweer in een hoek drijft, dat ze kunnen schieten. Van een doorsnee Surinamer hadden ze dat niet verwacht. Ja. Dat een Surinamer een ander Surinamer zou vermoorden. Ja. Maar je ziet het in december 82 hebben ze heel bekende Surinamers die iedereen kende, in koele bloeden vermoord. En niet zomaar vermoord. Gemarteld, gecastreerd. En echt met bajonet. Ze waren al dood en toch ga je nog met bajonet steken. Dus zo wreed. Hoe kunnen doorsnee Surinamers, en een paar van die soldaten waren ook Afro's, behalve een paar mulatten. Ja. En onbegrijpelijk. Ja. Maar het gebeurt toch. Dus zo'n gevaar loop je altijd, niet alleen daar in Suriname, ook hier. Dus als je de gewapende macht niet blijft controleren, in de gaten houdt, dan kan het plaatsvinden. Ja. Maar laten we het hopen dat het niet gebeurt. Dus, en dan zal de geschiedenis gewoon een vredelievende geschiedenis blijven. Ja, ja, het geeft mij meer dus dat je echt de drive hebt van de mensen hier om het
weet je, het op te pakken, het verleden, doorwerking, laten we er wat mee doen. Ja. Weet je, dat... En met woorden kan je mensen beter vermoorden dan met een wapen. Ja. Met een wapen maak je meer vijanden, terwijl met woorden je vrienden kan krijgen. Tot slot, je hebt excuses, er werd gevraagd om vergiffenis, maar er is ook nog zoiets van herstelbetalingen, ja of nee. Ja. Hoe staat u daarin? Is dat ook iets dat moet komen? Is er nog een onderdeel van wat er nog moet komen dus dat de oude koloniale machten echt een manier vinden om te dealen, of een manier vinden. Dus dat ze echt iets doen om te repareren wat ze allemaal vroeger aangedaan hebben met de slavernij. Moeten die herstelbetalingen nog echt komen? Zeker, zeer zeker. Ja? U kent de heer Armand Sunder. Mhm. Heeft ook jaren op Curaçao gewoond. Is een Surinamer, onderzoeker, econoom. Wordt vroeger ook minister geweest. Heeft een goed onderzoek gedaan van die herstelbetalingen. Een paar miljarden. En dat klopt, want ik ben ook bezig met een publicatie. In november of december ga ik het in Suriname publiceren. Met de titel Huurslavernij. Want over huurslavernij is er maar één boek, Amerikaans boek geschreven. Indentured laborers. Oh, zoiets. Ja. Ja, je kent dat. Ja, dat is Ja. na de afschaffing van de slavernij. Ja. En Hebben mensen zich zogenaamd vrijwillig opgegeven om als slaven te werken. Voor een bepaalde periode. Er Klopt. kwamen veel uit India. Ja, oké. Maar ik ga een van Suriname publiceren, waarbij ze tijdens de slavernij verdiend hebben. Ja. En dan moesten ze als timmerman of schilder of als sjouwer meehelpen, want ze moesten ook graven, delven voor Joden en zo. Ja. En ze werden ook betaald door anderen, 30 cent, 40 cent, soms 60 cent. En al die gelden kan ik optellen en aantonen hoeveel. En dat geld wil ik zeker terug voor de Afro's. Ja. Dus dan kom ik met bewijzen naar buiten. Ja. En omdat Nederland verantwoordelijk was voor de slavernij, daar moet Nederland gaan dokken. Ja. En ook de Joodse gemeenschap, want de Joden hebben ook veel misdaan daar. Ja, je ziet het hier de voormalige Nederlandse Antillen. Het leeft nog niet zozeer hier op Curaçao en Aruba. Maar bijvoorbeeld Sint Maarten zit in een ander gedeelte van het Caribisch gebied. Met veel andere eilanden, vroegere Engelse koloniën, Franse koloniën om zich heen. En daar leeft dat van het herstellen betalingen veel meer. Oké, er heel is ook goed. meer echt een commissie die daarmee bezig is, internationaal. Ja. En je ziet op Sint Maarten trekt de politiek ook meer richting die kant op. Ja. Als we het hier hebben steeds over die dus de verwerking van het slavernijverleden. Zie je op Sint Maarten trekken ze heel duidelijk naar die richting van er moeten ook herstelbetalingen komen. Oké, heel goed. En hier beneden in de Nederlandse eilanden minder. Ja, klopt. Ik durf niet te zeggen helemaal niet, maar het is toch wel, qua wat je ziet in publiciteit is het minder. Ja, dat heb ik gemerkt met die publicaties. Er is weinig daarover geschreven en zo. Ja. Maar daarom hoop ik, met de push die ik nu geef met de eerste publicatie, dat er meerdere onderzoekers nu komen en vooral als studenten scripties gaan schrijven of gaan promoveren, dat ze op zo'n onderwerp hun visie gaan zetten en dan erover gaan publiceren, want dan gaat het loslopen. En hoe zal de herdenking volgend jaar eruit zien? Ja, iets groter hoop ik. En nu kennen we de wegen, dus ik hoop dat het succesvoller zal zijn. Oké. Dank u voor de komst. U ook bedankt en iedereen bedankt. Ja. E assim nós chegamos ao final de outro trecho. Orgulhina, nosso papel é com o senhor Nizar Magdumbax. Ele faz investigação aqui na Curaçao, especificamente na situação na Culebro Verde e com descendente de escravo na Gutatera e na
parte de nossa história, parte da história de escravo, que também vai seguir botar mais atenção na dia que há uma comemoração. Danke por estar junto conosco e até na próxima ocasião.